We vieren het jaar, we weten de datum net correct meer, maar dat het 35 jaar geleden is dat we bij me kwamen binnen. Dit was de huishoudschool, weet je dat? En dat was de klasse 1956, 1957. Hoe leuk is een reunie nou? Krijg een kiepenhak. En van alles bepraat. Dat zag je mij, man. Eén keer in het jaar van alles meisjes. Dan kom je weer bijpraten. Ja, nou beziek je wij even met een hele oude klasse de rest of erheen te gaan, maar dat valt nog net aan. Valt mij, hè? Wij moesten stil wezen, zoals roest het. Dus dat doe ik weer. En wat voor klasse wie dit nou in het verliezen? Kun je dat eens omschrijven? Wat wien je hem voor klas? 1B. 2B. Je wordt nu klas. Een gezellige klas. Heel mijn kan er. Ja, echt een hele hechte groep. Weet je hem nou wel dat we sokken breiden moesten? Maar een liet zijn grote hakken. Nou, ik denk, dat hoeft net. En toen hield ik de sokken kleren en toen zei de juffrouw, is de kruikenzak worden? Hier weer dat oude Noordlokaal hier. Nou, daar is heel wat gebeurd. Daar ben ik verschillende keren uitgestuurd. Maar ja, goed. Als ik het nou denk, dan denk ik, hoe ga ik dat doen, alle jaren? Wie is dat nou wel met jongen? In de kisten? Jawel. De hele zang oren. Het in de kisten zetten. En dan op een gegeven moment kwamen ze eruit. Nou, en de zangleraar die had lachen. Waarom dat ze erin komt, beste weet ik net meer. Ik heb geen zin aan het jongen op Is dat net zin? moment. Het is net zin. Nee, ik heb meer zin om in de kisten te kroepen. Schitterend. We zijn op een camping. Maar hoe langer ik naar je verhaal luister, hoe meer ik denk van, god, wat wie ik dan een crazy jongen op school. Echt hier? Nou, in het verliezen wien zo is net iets fatsoenlijk en de jeugd van Sjeburg, maar ook dit zie je. Die ben niks minder dan wij vroeger winnen. Er is niks verloren. Nee. Ze doen al hier op horen. Als ik nou naar huis bij precies ja, nou die ben krijgelijker dan wij vroeger ik winnen. Ja, maar mensen zijn in de basis natuurlijk al hetzelfde. Ja. Dat verhoort maar die heren net. Wat was het dus zitten? Plus 35, dat is 105. Of nee, 115. We hebben een maat van 2 keer. Even opruimen. Het blok is in 2 handen en dan moet je in de spiegel kijken. Mag je niet zo kijken, maar moet je in de spiegel kijken waar ze zo is. Als beloning mag ik 2 reepjes opeten. En ik mag de rest uitpakken, zodat ik de papiertjes kan gebruiken voor mijn boeiende reepjescollage. Dan geef een plaatsje. De juffen zeiden tegen ons van, vandaag is burendag, dus we gaan naar de zorgboerderij in Blessem. We gaan vandaag spelletjes spelen. Anderen gaan weer brood smeren en koken.
En 2 die gaan voorlezen. Ja, zo komen hier wat dingen doen voor de mensen en we vinden het gewoon heel leuk. Vind ik wel leuk, maar het is wel oors. Het is weer makkelijk gewoon zelf doen en dan weet ik alles, bij alles spullen uit. En dan, ja, met alles al voor is zwart. Dus ben ik het echt gewend. Je moet dit bord verschuiven. De rode en de groene tellen niet. En je hebt 9 ballen. Echt, als u dat wilt, ik vermaak me prima door er torentjes van te bouwen. 25, ja. Voilà. Leuk jongen, dan ben ik wel. Vind ik wel leuk dat ze er binnen. Ze kan het wel redelijk goed uitlezen. Moet allemaal matten. Het is gewoon altijd leuk en ja, gewoon de hele dag maar. Heel lekkere groentesoep.